Hi en welkom bij de Online Maakplaats. Vandaag gaan we een animatie maken van een boek. Doe je mee? We gaan een animatie maken van dit boek. Apendruk. En het boek gaat over een aapje. Dit aapje. En die woont in een familie en daar is het altijd druk. Die familie van Luna, want zo heet het aapje, die willen haar de hele tijd kusjes geven en knuffelen. Gatsie. En het is er altijd druk. Ze bemoeien zich steeds maar met haar en ze maken ook heel veel lawaai. Luna wil rust en ze loopt weg. En zoals je op de voorkant van het boek ziet, ontmoet ze een hagedis. En die hagedis, die leert haar om helemaal niets te doen. Om helemaal rustig te worden. Van dit mooie verhaal gaan wij zo een animatie maken. Om een animatie van het boek te maken heb je natuurlijk de plaatjes van het boek nodig. Maar jullie hebben het boek niet. Toch kan je wat plaatjes vinden op de website van de uitgever. De link naar die website staat in de tekst onder dit filmpje. En als je op die website bent, dan klik je op het plaatje dat je wilt gebruiken. Daar hou je je vinger even lang op en dan komt er te staan voeg toe aan foto's. Hetzelfde geldt voor de voorkant van het boek. Voeg toe aan foto's en je kan zelfs een leesfragment, twee bladzijden uit het boek gebruiken. Alleen dan moet je niet je vinger erop houden, maar moet je een schermafbeelding maken door tegelijk de thuisknop en de aan-uitknop in te drukken. Dus dat is de eerste. En doe je hetzelfde voor de tweede. Je hebt nu alle twee die bladzijden ook opgeslagen. Nu kunnen we de app Puppet Pals HD gaan openen. Die ziet er zo uit. Je moet wel betalen voor deze app, dus overleg dat altijd goed met je vader of moeder. In deze app kan je de figuurtjes uit het boek tot leven brengen. Je kan ze laten bewegen. Maar dan moet je eerst de figuurtjes inladen. Klik Press to Start en dan Add Actor from Photo. Dan Choose Existing Image. Je ziet nu de foto's die je net hebt opgeslagen. We beginnen met de eerste. Daarin zie je de familie van Luna en dan zie je Luna daar liggen en ze is heel boos. Nou, we maken dat plaatje iets groter, want we gaan Luna nu uitknippen met onze vingers. Dat moeten we heel voorzichtig doen. We gaan zo met onze vingers langs Luna. Je vingers moet je niet van het scherm halen, want dan stopt hij. Maar zo ga je er helemaal omheen. En als je nu tevreden bent, klik je Accept. En dan zie je dat hier boze Luna erbij is gekomen. Nou, gaan we nog een figuurtje toevoegen, want we hebben natuurlijk niet alleen Luna nodig. Maar we hebben ook de hagedis nodig. Die staat hier. Maken we het plaatje weer even een beetje groter. En dan gaan we heel voorzichtig de hagedis uitknippen. Nou, ik vind hem goed zo. Dan heb ik hier de hagedis erbij. En dan ga ik ook nog een blije Luna. Dus dan pak ik nog een keertje de voorkant van het boek. En dan ga ik hier een blije Luna uitknippen. We hebben nu de drie figuurtjes ingeladen. De twee Luna's en de hagedis. Die klikken we aan. En dan klikken we op Next. Nu moeten we de achtergronden gaan inladen. Dat doen we door Add Backdrop van foto. Gaan we weer terug naar de foto's die we hebben genomen. Dan klikken we eerst de drukke apenfamilie aan. En dan zie je dat je hem een beetje kan inzoomen en uitzoomen. En wij zoomen hem een beetje naar links. Zodat je Luna niet ziet, maar de hele apenfamilie wel. En de tekst ook niet. Zo, en dan doen we Accept. Dan hebben we één achtergrond. En dan gaan we ook nog even, want Luna loopt natuurlijk weg, een stukje waar je niet zoveel apen ziet. Dus Choose Existing Image. En dan kiezen we deze bladzijde. En dan zoomen we in tot we eigenlijk alleen nog maar de stenen en de blaadjes zien. En dan klikken we op Accept. En dan hebben we die achtergrond ook. Dus nu hebben we twee achtergronden. Die klikken we ook aan. En dan klikken we weer op Next. Je ziet nu een soort theatertje met de drie figuurtjes. Die kan je groter en kleiner maken met je vinger. En die kan je dus verplaatsen. Dus ik zet ze allemaal even buiten het veld.
En dit is wat je straks ziet op je scherm. Dit is de eerste scène. Dat zie je aan het touwtje, het eerste touwtje dat naar beneden is. Dit is de tweede scène. Door op het touwtje te klikken kom je bij de volgende scène. Nu kunnen we het verhaaltje gaan namaken. Je ziet hier de apenfamilie van Luna. En dit is de boze Luna. Die ga ik zo meteen in het midden zetten. En dan ga ik praten en tegelijkertijd Luna bewegen. Dat kan ik eerst even oefenen. En daarna kan ik op dit rode knopje bovenaan klikken. Dat is opnemen. Ik zal even voordoen wat er gebeurt als je op het rode knopje drukt. Dan zie je de tijd gaan lopen. Dan zie je een knopje met twee streepjes. Dat is de pauzeknop en een stopknop. De pauzeknop gebruik je als je even je scène wilt pauzeren. Dus als je daarna weer verder gaat. De stopknop gebruik je alleen als je helemaal klaar bent met je filmpje. Nou, ik ga dit filmpje niet gebruiken, dus ik druk nu op stop. En nu ga ik beginnen met het opnemen van mijn animatie. Ik begin met de boze Luna. Daar ga ik. Ik ben Luna en ik woon in een familie waar het altijd druk is. Ze willen me de hele tijd kusjes geven. Gatsie. En ze willen me vlooien. En als ik een dutje wil doen, dan lukt dat niet. Ik wil hier weg. Klik ik even op pauze. Want nu kan ik de volgende scène gaan klaarzetten. Namelijk dat ze gaat weglopen. Dus dan gaat ze hier staan. En dan ga ik verder. Ik ga weg. Auw, auw. Ik heb meteen gestoten. Is er iemand om een kusje op te geven? Dan komt ze natuurlijk die hagedis tegen. Dus die zet ik op de steen. Je ziet dat hij nu wel verkeerd omstaat. Dus als ik er twee keer op klik, dan draait hij om. Ja, dan maak ik hem ietsje kleiner. Hé, hey, wie ben jij? Wil jij een kusje op mijn teen geven? Sst, ik ben bezig. Huh? Wat ben je aan het doen dan? Je doet helemaal niets. Dat is het juist. Ik doe niets. Daar ben ik heel druk mee. Hoe doe je dat dan? Niets. Nou, Luna is nu eigenlijk niet meer zo boos. Dus ik haal haar even weg. En ik zet even de andere Luna erin. En dan ga ik weer verder. Om niets te doen, moet je heel stil zitten. De zon op je vel voelen. Naar de blaadjes luisteren die ritselen in de wind. En naar de insecten die zoemen in de lucht. En je moet aan niets denken. Doe je ogen maar dicht. Wauw. Wat fijn, niets doen. Ja, hè? Maar ik begin nu mijn familie wel te missen. Ga maar lekker naar huis. Maar weet, je mag hier altijd terugkomen. Dat vind ik fijn. Nou, gaat hagedis weg. En Luna gaat weer naar huis. In de laatste scène. Jongens, jongens, wat ik nu toch heb meegemaakt. Ik was in de woestijn en daar kwam ik een hagedis tegen. En hij was wel zo groot. En, oh ja, ik heb ook nog meteen gestoten. Wil iemand er een kusje op geven? Ja, ja, wij willen er allemaal wel een kusje op geven. Oh, wat is het toch weer fijn om thuis te zijn. Maar het is ook fijn om te weten dat als ik even rust wil en even helemaal niets, dat ik dan weer naar de woestijn kan, naar de hagedis. Nou, dat was de opname van de animatie van het verhaaltje. En nu wil ik natuurlijk even kijken of die leuk is geworden. En dan klik ik op het groene play knopje. Ik ben Luna en ik woon in een familie waar het altijd druk is. Ze willen me de hele tijd kusjes geven. Gatsie. En ze willen me vlooien. En als ik een dutje wil doen, dan lukt dat niet. Ik wil hier weg. Ik ga weg. Auw, auw, ik heb meteen gestoten. Is er iemand om een kusje op te geven? Hé, hey, wie ben jij? Wil jij een kusje op mijn teen geven? Nu zie je dus precies wat je hebt opgenomen. En je ziet ook dat de keren dat ik op pauze heb gedrukt, dat het gewoon verder is gegaan. En dat je dat helemaal niet merkt. Ben je helemaal tevreden over je verhaal? Dan klik je op het opslaan knopje. Dat is dat knopje met dat pijltje erop. En dan geef je je animatie een titel. Luna doet niets, bijvoorbeeld. En dan klik je op save. En dan
komt je animatie in de app te staan. Als je dan op export klikt, komt die ook in je filmrol te staan. Het leuke van deze app is dat je ook zelf kan meedoen in de animatie. Klik op back en dan weer press to start. Add actor from photo. Dan moet je wel eerst even een foto van jezelf hebben gemaakt of even iemand anders een foto hebben laten maken. Dat heb ik net al gedaan. Dus ik doe choose existing image. En dan heb ik hier een foto van mezelf. Dan ga ik die weer net als dat ik net bij Luna en Dagadis heb gedaan uitknippen. En dan klik ik weer op accept. Nou sta ik zelf ook bij de figuren, dus dan klik ik mezelf aan. Klik weer op next, next. En dan zie je dat ik hier ook sta. Nou ga ik een scène maken dat Luna terug is gekomen bij de hagedis. En dat ik ook kom. Oh, wat is het fijn dat ik weer even terug kan komen om niets te doen. Hé, hey, wat zijn jullie aan het doen? Sst, we doen niets. Oh, hoe doe je dat dan? Niets. Nou, luister maar. Dat zal ik je vertellen. En zo ga je dan door en maak je je hele scène af. En als je het nou leuk vindt om zelf een rol te spelen, kan je daar natuurlijk nog een heel verhaal bij maken. Of misschien kunnen er nog wel andere familieleden mee gaan spelen. Of, en dan klik ik even op stop, want dan zal ik het even laten zien, kan je hier in het begin nog een heleboel andere figuren kiezen. Er zitten een paar standaard figuren in de app. Dat zijn bijvoorbeeld een vee en een prinses en een ridder. Maar je kan bijvoorbeeld natuurlijk ook van andere boeken foto's maken. Of misschien zelfs wel een tekening die je zelf hebt gemaakt. Dus zo kan je je verhaal steeds leuker maken. Heel veel plezier met het opnemen van je animatie. En wil je dit boek nou lezen? Dan kan je dat lenen in de bibliotheek. Tot de volgende keer!